Na ja, dann. Ich will Ihnen von dir mal was lesen, was bemerken dann. Was hat selbst was nicht wie ein Stück drei. Einmal war ich an Jas eingelud, dann habe ich eine schöne Multit gereiht, aber das geht einmal wird länger als gewählt, weil ich dann Multit merken und dann werde ich Jas dann einmal leisten mit was geben, dann mit Tuffeln, mit Snacken. Und nu will ich Ihnen was lesen, was wir dann erdienen. En dan kwam dat op zijn saladitas en de crackers, op 3 kuken abschmieren. En dan kan verschiedenste 3 kuken am Stück hebben. En dan je dat dan abschmieren en dan weer toefelen door voor de maaltijd. Dat smaakt sehr, schijnt dat zo is. Dat fassbar, weil nog wat extra wel, dus plus kringel en butter door nog wat onder te bij. Hij dat erbij, en hij dat ook op kringel abschmieren en op 3 kuken, dat is geweldig. Wil je dat wezen? Mir schmeckt dat sehr schijn en ik hoop je dat ook. Dankeschön. Okay, da wil ik jullie weten wat we alles te broken. Hier hebben we 3 doosjes zo'n ham, gamon. Dit is schinkenvlees, dat jij hem stuk kijken. Wil je dat maar van dichtbij wezen. En bij hem dollarstuur, kan je die van $50 dat stek krijgen. En dat is wat we hier hebben. 3 zo'n doosjes ham, gamon. Dat is gekerkt, dat zo kan je uit. We hebben in Mexico steeds allebei. Dat is gekerkt schweinvlees, schinkenvlees. En hier hebben we wat we dan cream cheese. Dat is queso de crema. Dat is schmonthuis. Dat brauchen ze voor om Keks beschmieren. Dort hebben we zo meer een koffel vol mank. En hier hebben we mayonaise. Dort hebben we een 4 koffel mayonaise mank. En hier hebben we 2 eetlepel gedrehte pretzel. Dat zal actually fresh zijn, maar we hadden hier niet. Dan hebben we dan gedrehte pretzel. 2 eetlepel. Hier hebben we een halve koffel fijn gesneden roodbleiven sippelen. Als je niet roodbleiven hebt, dan braucht je gewöhnliche sippelen. En hier hebben we zamt, mostassa, mustard. En door hebben we about 1 theelepel vol mank. Dat wil je het lijken dat je wel een beetje meer. En hier hebben we 1 theelepel chesnikpulver, garlic powder, 1 teaspoon. En door hebben we een halve theelepel rode peper, cayenne. En als je dat niet gelijk, dan doe je die eruit loten. Dan wil je een beetje weniger, wel een beetje weniger. En hier hebben we een halve theelepel zo'n gedrehte peperschoten. Dat zo kijk naar een pizza opdoen, dat kan je er zijn. En hier hebben we nog 1 theelepel paprika, waar je dat hebben, dat je dat maakt, maar niet dat brood niet, dat is optionaal. En hier hebben we nog grove peper, als je dan dat een beetje maakt, dat kan je ook maar waar je wil, en waar je niet broekt, ook niet. En hier hebben we deze 3 kuken. Ik wil het helemaal van dichtbij wijzen. Dat kan je bij Walmart, kijk maar eens van de stoer, dat zijn verschillende soorten 3 kuken. Kan je zo zijn. Verschillendste. En deze zijn goed duur. Deze weer maar $2,79. En daar zijn 6 verschillende soorten bij. Zeer fijn om dat abschmieren. So nu wil ik dat wezen. Nu wil ik dat alle decoreren en dan wil ik wezen wat het maakt en wat het smaakt. Dankzij. Oké, dat was dit maar alle herrieren. Het eerste wat we worden doen is, dan nemen we al dat ham, dat gamon, dat schenkenvlees. Die de doosjes eruit. En dan willen we dat het eerste gans fijn trekken. Dan brok je zo'n dingetje, Tim de brokken uitzimmel, Tim etschappen primerken. Je dat ham zeer fijn maken. Werkelijk zeer fijn dat het dan eerst is dat je dat kan opschmieren. Ja, wordt je zeer fijn maken. En dan wil ik je wijzen wat we dus fijn hebben wat we dan doen. Oké, nu hebben we dat ham, dat schinkenvlees zeer fijn. Kijk maar dit, zeer fijn. Dan wat we dan doen, dan nemen we hier, een 4 koffel of een 3 koffel mayonaise eruit. Dat we dat hier nemen. Dit is niet zo wat je alle dag wel eet, dat moet je dan vielleicht einfach fad worden, maar
Han waren nog moet stil, maar als ik er ook nog een beetje aan. Maar bloß een beetje dollar verder, dus vielleicht een beetje exercise, een beetje van Walken. Da haben wir hier von ungefähr, was das ist wirklich gut näher, sondern wo das wird verstehen, dann die von dort beten, von dort beten. Ja, nu haben wir hier dann ein Koffer voll so ein Cream Cheese, Käse Creme, Käseschmand. Das wir von ungefähr erst hier 2 Koffer voll Beeren, so da wollen wir hier ein Koffer voll Rüt nehmen. Korrekt ist dort. Ja, und dann wollen wir hier von ungefähr ein Teillepel voller so Samt, Mank. Ja, korrekt so. Das können wir gut nehmen. Hier ist das Chesnick, Parazell, unsere Zäppeln hier, Mank. Wie gleich einen Dolzäppeln. So, wenn hier nicht so viel Zäppeln, die mit weniger. Hier haben wir mit Cayenne oder Pfeffer. Hier haben wir mit Pfefferschottenchen. Hier haben wir mit Paprika. Dann wird wir dann da ist da hier das grüßliche Verderchen. Wir noch wel, ich kann noch lieb, was je Pfeffer mag. Ja, en Salz, dat ik geen mag. Dat schenkenvlees dan hem, dat zal zeer saltig. Terwijl je ook geen Salz niet mag. Nu doen we dat degerieren, zeer fijn degerieren. En weet je wat er zeer fijn is, als je dat dan een post doen en vooruit merken. Dan had hem iets op zaten en dat een beetje degstrijken, dat het geschmack en alles. Dat schmeckt nog beter en sogar even über nach, weil dat kan über nach en iets op je hart en niks nach. Maar dat schmeckt het wel zeer schijn. Nu wordt het zeer degerieren, nou wordt het deze wordt zet. Direkt Nulschein. Nu kijk je maar, nu had dat zo fijn degeriert. Wauw. Ik wil zeggen, ik had al een beetje smaak, dat smaakt zo zeer schijn. Ik word het nu in zo'n ding gestit nemen. Word het hem eerst op zaten. Zo is schreeuwen jas. We willen hier van eerst oos met taub komen. En we gaan hier van eerst oos geruiven. Maar ja, den tijd wat we die geruiven worden opwarmen en uitbroden, daar worden we een beetje van zo'n stit hoefelen. Klar, wat zeer schijn smaken. Na ja, wir haben hier nur 1 Liter voll haben sie das hier voll gekriegt. Und hier ist noch ein bisschen geblieben, gerutzt für mich, damit schmecken. Und jetzt sehen wir dann die 3 Kirchen, so ich sehe, das sind verschiedenste Sorten, Saussorten. Und dann schmier ich dann jetzt das noch ab. Schmeckt wirklich schön. Und das ich sage, das ist gut nicht, weil von dort mit mir wel, von dort mit mir, als ich gleich mit aller mehr Samen te maken, die dort, da weet je wat, weil noch mal wurden Pickles, zure Great, sehr fein schneiden, der noch mal kriegen, da wird auch sehr schön schmecken. Na, ich kann es mal auch, durch ein Avocado machen, gedreckt, das schmeckt auch sehr schön. Das einzige erst, das wird einzig ein bisschen schwarz, weil es war zu lang stehen hat. Aber weil ich jetzt eher hier in 4 Jahren, was du sagen, das schmeckt auch sehr schön. Dann habe ich ein bisschen gereiht. Merkt ihr doch. Das ist Messer Smerach. Oh. Wel nicht te dik abschmieren, wir haben noch etwas Blut für ein Jahr. Das war dann für Blut erholen. Aber merkt ihr doch, ich leider was interessiert. Dus ik immer sage, wir haben sehr dankbar sein. Gott ist gut. Ich will nicht immer was wir wollen, aber für ein Leben würde ich dankbar sein. Dankeschön. Sehr schön. Wunderschön.